De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd was er iemand ziek, een zekere Lazarus uit Betanië, het dorp van Maria en haar zuster Martha. Maria was de vrouw die de Heer met geurige olie had gezalfd en zijn voeten met haar haren had afgedroogd. De zieke Lazarus was haar broer. De zusters van Lazarus stuurden Jezus de boodschap: Heer, hij die gij lief hebt is ziek. Toen Jezus dit hoorde, zei hij: Deze ziekte voert niet tot de dood, maar is om Gods glorie, opdat de Zoon Gods erdoor verheerlijkt mogen worden. Jezus hield veel van Martha, haar zuster en Lazarus. Toen hij dan ook hoorde dat Lazarus ziek was, bleef hij weliswaar nog 2 dagen ter plaatse, maar daarna zei hij tot zijn leerlingen: Laat ons weer naar Judea gaan. Bij zijn aankomst bevond Jezus dat Lazarus al 4 dagen in het graf lag. Zodra Martha hoorde dat Jezus op komst was, ging zij hem tegemoet. Maria echter bleef thuis. Martha zei tot Jezus: Heer, als gij hier waart geweest, zou mijn broer niet gestorven zijn. Maar zelfs nu weet ik dat wat gij ook aan God vraagt, God het u zal geven. Jezus zei tot haar: Uw broer zal verrijzen. Martha antwoordde: Ik weet dat hij zal verrijzen bij de verrijzenis op de laatste dag. Jezus zei haar: Ik ben de verrijzenis en het leven. Wie in mij gelooft, zal leven, ook al is hij gestorven. En ieder die leeft in geloof aan mij, zal in eeuwigheid niet sterven. Gelooft gij dit? Zij zei tot hem: Ja, Heer, ik geloof vast dat gij de Messias zijt, de Zoon Gods die in de wereld komt. Diep ontroerd sprak Jezus: Waar hebt gij hem neergelegd? Ze zeiden hem: Kom en zie, Heer. Jezus begon te wenen, zodat de Joden zeiden: Zie eens hoe hij van hem hield. Maar sommigen onder hen zeiden: Kon hij die de ogen van een blinde opende ook niet maken dat deze niet stierf? Bij het graf gekomen overviel Jezus opnieuw een huivering. Het was een rotsgraf en er lag een steen voor. Jezus zei: Neemt de steen weg. Martha, de zuster van de gestorvene, zei hem: Hij riekt al, want het is reeds de 4e dag. Jezus gaf haar ten antwoord: Zei ik u niet dat als gij gelooft, ge Gods heerlijkheid zult zien? Toen namen ze de steen weg. Jezus sloeg de ogen ten hemel en sprak: Vader, ik dank u dat gij mij verhoord hebt. Ik wist wel dat gij mij altijd verhoort, maar omwille van het volk rondom mij heb ik dit gezegd, opdat zij mogen geloven dat gij mij gezonden hebt. Na deze woorden riep hij met luide stem: Lazarus, kom naar buiten. De gestorvene kwam naar buiten, voeten en handen met zwachtels gebonden en met een zweetdoek om zijn gezicht. Jezus beval hun: Maakt hem los en laat hem gaan. Vele Joden die naar Maria waren gekomen en zagen wat hij gedaan had, geloofden in hem. Zo spreekt de Heer. Goede mensen, sensatie ten top vandaag in het evangelie.
Als je een persbericht zou uitsturen met wat er gaat gebeuren, dan reken er maar op dat het druk wordt met satellietauto's in je straat. Plaatjes kijken doen we allemaal graag, maar het nieuws dat we via de tv of internet krijgen voorgeschoteld is niet altijd de rooskleurige werkelijkheid. Er is al een voorselectie gemaakt door de redacteur. Wat krijgen we te zien en wat niet? En de media hebben vaak een eigen agenda. Soms wil je een bepaald beeld neerzetten. Of kijkcijfers halen. Of wederdiensten die geleverd moeten worden. En zoals met heel veel gaat het om euro's. En wat de tv betreft gaat het meestal ook om leuke beelden. Als je een grenspaal gaat dopen met een glas bier, kun je rekenen op SBS 6. Als je een catechesecursus aankondigt, is dat niet interessant. Vorige week las ik over een wedstrijd voor vrouwelijke burgemeesters. Welke vrouwelijke burgemeester doet het best in de media? Dat was de award. Ik vroeg me af, zou er ook een bestaan voor die burgemeester die het meeste zorg heeft voor mensen in nood in haar plaats? Zoiets is ook met het evangelie van vandaag aan de hand. Het is enerzijds sensatie ten top. Jezus gaat een dode opwekken. Daar willen we bij zijn. Lazarus is al begraven. Jezus belooft aan Martha en Maria dat Lazarus zal verrijzen. Met een grote groep mensen trekken ze naar het graf van Lazarus. En dan begint het spektakel. Neem de steen weg, zegt Jezus. En Martha zegt, hij riekt al, want het is al de 4e dag. Jezus slaat zijn ogen ten hemel en gaat bidden. Eerst tot zijn vader en daarna roept hij met luide stem, Lazarus, kom naar buiten. De reflexcamera's beginnen te ratelen. De foto's voor de voorpagina worden geflitst. Lazarus komt naar buiten, handen en voeten met zwachtels gebonden. Nieuwswaarde van de eerste categorie. Terwijl dat hele mediacircus alweer vertrokken is, horen we aan het einde van het evangelie waar het eigenlijk om gaat hier. Komt helemaal niet meer in de krant. Vele Joden die zagen wat Jezus had gedaan, geloofden in hem. De opwekking van Lazarus is maar een uiterlijk teken. Denkt u niet dat Lazarus een paar jaar daarna alsnog gestorven is? Jezus laat zien dat hij de Zoon van God is, die de macht heeft over leven en dood. Jezus Christus, wie hem wil navolgen, die mag ook eens opstaan uit de dood. Dat is gewoon geloof. Wanneer een katholiek op de Nederlandse tv zou aanzitten in een talkshow en hij zou daar zeggen dat hij gelooft in het eeuwige leven, dan kan hij rekenen op de spot van ongeveer iedereen die daar aanwezig is. Maar dat is ook niet de plek waar wij onze boodschap moeten willen verkondigen. De boodschap vraagt om stilte, om rust, om bezinning. In deze vaste tijd voor ons een voorproefje van wat we mogen vieren op weg naar het hoogfeest van Pasen. God laat zijn eigen Zoon Jezus verrijzen. Wat is de nieuwswaarde van dit evangelie? Waarschijnlijk een foto in de krant van Lazarus. Maar de boodschap van het evangelie is, Jezus is de Zoon van God en in hem geloven
betekent eeuwig leven dat sterker is dan de dood. Ik wens ons allen toe dat wij door de sensatie van de buitenkant heen mogen kijken. Ook een oude volkskerk heeft soms nog iets van een façade die niet geheel de lading dekt. Maar dat wij daar doorheen mogen prikken. Dat we in de stilte en de diepte van ons hart mogen doordringen tot de kern van ons geloof. De vaste tijd is daarom een tijd van bezinning. Om diep in je hart te willen proeven wie Jezus is. Om Hem beter te leren kennen. En om ons door Hem te laten vervullen met het leven. Amen.